Thank you.
De opening van het nieuwe seizoen van het zondagochtendconcert. Het seizoen 2017-2018 met het vioolconcert van Pjotr Iljitsch Tchaikovsky. Alena Bajeva, de Russische violiste, met de Düsseldorfer symfoniker onder leiding van Alexandre Bloch. En dat speelde zich hier allemaal af in de grote zaal van het concertgebouw in Amsterdam. Dikke knuffel van de dirigent voor de violisten en andersom. En ook dank uiteraard aan het orkest. Veel applaus en het bijbehorende bloemetje voor Alena Bajeva. Die hier vorig seizoen trouwens ook speelde tijdens het zondagochtendconcert. Toen viel ze in en speelde ze samen met de Philharmonie Zuid-Nederland onder leiding van Dimitri Lis in de Symphonie Espagnole van Édouard Lalot. Misschien heeft u dat toen ook gehoord. Thank you.
Een van de allereerste orkestwerken van Tchaikovsky. Deze fantasie-ouverture Romeo en Julia. Met al zijn contrasten en klankkleuren. Gespeeld tijdens dit zondagochtendconcert door de Düsseldorfer symfoniker. Onder leiding van zijn chef-dirigent Alexandre Bloch. Die natuurlijk het gulle applaus ook gunt aan solisten uit het orkest, moet ik zeggen, en groepen uit het orkest. Ja, en wat ook wel grappig is, die muziek zit vol contrasten. Maar op zondagochtend zijn ook de luiken van het concertgebouw open. En dat betekent dat de zon naar binnen kan. En af en toe is er wat meer zon en af en toe wat minder. En dat viel een paar keer precies gelijk met de contrasten bij Tchaikovsky. Als u nog nooit bij een zondagochtendconcert bent geweest, zou ik zeggen, kom eens een keer deze kant op en maak het mee. Dit was het openingsconcert van het nieuwe zondagochtendconcertseizoen. Dat niet alleen te horen was op Radio 4, maar we hebben het ook gewebcast. Het was dus te zien op radio4.nl. Maar als u dat gemist mocht hebben, het komt uiteindelijk ook weer in een videoarchief terecht. Met allemaal prachtige opnamen van het zondagochtendconcert. Geef ons een dagje de tijd en deze staat er ook op. En dat archief vindt u via de webpagina hetzondagochtendconcert.nl. Dank aan de Düsseldorfer symfoniker. Onze gasten uit Duitsland keren huiswaarts.